Hey, ik ben op zolder bezig bij mij thuis en ik ga wat isolatie aanbrengen en dan breng ik van die peerplaten aan. Deze zijn 6 centimeter en aan beide kanten zit aluminium op aangebracht. Ik ben geen timmerman, dus ik ga je ook echt niet laten zien hoe je het allemaal exact moet doen. Maar wat ik je wil laten zien is dat ik deze platen ga vastmaken met een montagekit. Dat ga ik je vandaag zeker laten zien. En ik ga ook nog de gipsplaten daar weer op aanbrengen. En uiteindelijk wordt een heleboel geschilderd. Nou, dat is wel mijn vak, maar het aanbrengen is dus niet mijn vak. Maar ik ga het jou laten zien, zodat jij wellicht, als jij zoiets te doen hebt, het zelf kan vastmonteren met lijm. En dan kun je zien of het nou blijft zitten of niet. Dus als je benieuwd bent, blijf dan zeker kijken. Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Deze aflevering wordt mede mogelijk gemaakt door Soudal. Ook te vinden via social media. Soudal, de beste kitten voor de schilder. Nou, ik heb de bovenste platen allemaal erop aangebracht. Tussen die balken is het 1,20 meter en die platen zijn in dit geval ook 1,20 meter lang. Dus dat was dus vrij makkelijk en 60 centimeter breed. Dus ik heb ze tegen elkaar aangezet. De achterkant heb ik ingelijmd met een Fixal High-Tech kit van Soudal. Dat heb ik mee ingelijmd en zo erop aangebracht. Moet je even vasthouden en daarna kun je hem loslaten en dan blijft hij vastzitten. En straks ga ik de gipsplaat aanbrengen. Maar nu ga ik eerst onderin verder. Dat is voor mij nog even wat lastig omdat er een hoek in zit. Maar ga kijken of ik dat voor elkaar krijg. En ga ik jullie laten zien het proces van het aanbrengen en het inlijmen ervan. Nou, hier zit dus een hoek in. En die hoek die ga ik opmeten. En daar heb ik eigenlijk zo'n dingetje voor. Best makkelijk. Hier zitten de graden op. Dus dat breng ik zo aan. En dan zet ik die vast. En dan kom ik hier uit op 50 graden. Nou, overzo is het 90. En als je dan dus doorgaat naar die 50 toe, 100, 110, 120, 130 graden of 50 graden. Hier zie je dat ook. 130 graden of 50 graden. Mijn zaagtafel die staat nu eigenlijk op 0 graden. Maar dat is dus 90 graden. En hij moet eigenlijk nog 40 graden opzij. Dus 100, 110, 120, 130 moet hij naar 40 toe. Dus zo. En dan wordt dit straks de schuinte die moet hebben. Ik gebruik voor het zagen een zaagtafel, want dat werkt wat fijner. Deze tafels kun je ook makkelijk huren. Mijn zaagblad is er niet helemaal doorheen gekomen, dus dan kan je de plaat omdraaien. Hey, maar als we elkaar nog niet kennen, mijn naam is John Edens en via mijn kanaal krijg je handige schildertips om je eigen huis te kunnen schilderen. Daarmee ga je heel wat geld besparen aan een goede schilder. Dus als je nog geen abonnee bent, abonneer dan snel op mijn kanaal zodat je geen schildertip meer hoeft te missen. Als mijn plaat op maat is, haal ik gelijk de uitsparingen eruit van de latten die al op mijn plafond zitten. Mijn plaat is nu op maat gemaakt. Ik ga hem nu vastlijmen met de Fixal High-Tech van Soudal. Deze kit die hoef ik niet aan jullie te verkopen, want die kit is gewoon heel erg goed. En die kleeft zich ook heel erg stevig aan de ondergrond. Kan tot 320 kilo kan die eigenlijk aan. Wat je wel even moet weten van deze kit, ik ga hem aanbrengen zodat jij weet welke kit ik hem aanbreng. Maar wat belangrijk is daarbij, is wat hier staat. En daar staat dat hij eigenlijk oplosmiddelvrij is. Dus je ruikt hem niet. De andere lijmkitten ruik je vrij lang nog na, misschien wel 3 dagen daarna. Maar deze ruik je gewoon nu bij het werken, ruik je hem totaal niet. Nou, ik ga deze gebruiken om die plaat aan te brengen. Ik ga hem goed inlijmen zodat die plaat goed vast zit op de ondergrond. En ik ga straks ook met deze lijmkit de gipsplaat aanbrengen. Dat ga ik je zo direct ook nog even laten zien. Om jou te tonen dat je dat gewoon kunt vastlijmen. Maar ik ga er nog wel wat bij uitleggen zo direct. Dus blijf nog even kijken.
Ik wil je adviseren om voldoende kit aan te brengen zodat je de plaat goed tegen de ondergrond kunt duwen. Mocht je tussendoor een nieuwe kitkoker nodig hebben, dan kan je het uiteinde er makkelijk afhalen. Ik heb dit mesje van Soudal ontvangen, maar in de beschrijving vind je een linkje waar je deze ook kunt kopen. Zodra je de plaat aanbrengt, druk je deze stevig aan. Ik beweeg de plaat nog even heen en weer, zodat de lijm goed verdeeld wordt over de oppervlakte en daarna kan je de plaat goed aandrukken. Bij het inlijmen van de plaat zorg ik er ook voor dat de zijkant geraakt wordt, zodat je daar ook gelijk een binding hebt met de andere plaat. Zodra de platen erop zitten, maak ik alle naden dicht met een aluminiumtape. Deze kan je vast wel vinden bij de isolatiemateriaal. Nou, ik ben al een paar dagen verder. Ik ben natuurlijk in de vakantie bezig, maar ik heb al een deel van de groene platen aangebracht, van de gipsplaten. En wat ze wel zeggen, is dat je eerst eigenlijk een raster kunt aanmaken met hout. Je kunt niet deze platen vastschroeven aan dat gedeelte van die peerplaten. Dus je moet eigenlijk een raster aanmaken met latten eroverheen. En dan kun je dat daaraan vastschroeven. Ik heb een paar vrienden die zitten echt al jaren in de bouw, zijn goede timmermannen. En ik heb hun even gevraagd van, kan ik dat ook zo monteren? En zij geven al vooraf, voordat ik al zei dat ik een high-tech kit gebruik. Ze zeiden, je kunt met zo'n high-tech kit, kun je hem ook gewoon vastlijmen. Als het plaatjes zijn van 1,20, dan kit je hem zo vast. En dan zit hij ook goed. Dus dat heb ik eigenlijk hier gedaan. En dan ga ik je één plaat laten zien hieronder. Hoe ik dat doe. Dus eigenlijk niet hoe ik dat doe, maar meer om te laten zien dat ik vast blijf kleven. En dan kun je dat wellicht ook toepassen in jouw woning. Bij het op maat maken van de gipsplaat hoef je enkel een paar keer te snijden in die bovenste laag. Daarna kan je het overtollige eraf breken. Ook de gipsplaat geef ik voldoende kit mee. Wil je deze kit ook gebruiken, dan kan je deze via mij bestellen. Mail dan je boodschappenlijst naar info@schildersbedrijfedens.nl. Meer informatie vind je in de beschrijving. En met al jullie bestellingen kan ik nieuwe video's blijven maken om jullie te helpen bij het klussen. Zodra de plaat op het plafond zit, plaats ik even 2 klosjes om de plaat tijdelijk vast te houden. Als de plaat net niet ertussen past en je hoeft er alleen maar een klein stukje van af te halen, dan kan je dat ook doen met zo'n schaaf. Dit gaat best goed en snel. In de beschrijving vind je een link waar je deze kunt vinden. Ik ga op deze naden de band plakken. En dit is de band van Kip, de 343, de voegenband. Die komt erin, maar als je naar de platen kijkt, dan zie je dat daar een inkeping in zit. Ja, als je dat van opzij kijkt, zie je de inkeping zit. Dit zijn de platen die je nodig hebt. Deze gaat hierin en dan kun je alleen maar dit deel pleisteren. En dan heb je hem gewoon veel vlakker. Als die 2 naden koud op elkaar zitten met een ronding vaak, dan ga je echt een bult krijgen. Maar in dit geval zijn die platen iets verzonken. En dan kan deze band, die kan dan mooi strak daarin. En dan vervolgens kun je daar met gips dit wegwerken. Hier heb ik het al aangebracht en het belangrijke is dat je deze band er wel in brengt, want anders gaan die naden daar scheuren en dat is niet mooi. Het zal voldoende zijn om alleen de naden met gips glad te maken. Echter geef ik hier de voorkeur aan om de hele plaat een keer volledig met gips te doen, omdat de ondergrond van mijn dak niet helemaal glad was en ik die kleine oneffenheden eruit wil halen. Zodra de laag is aangebracht, kan je deze laten drogen en schuren voor een mooi resultaat. Ik heb het gedeelte voorgestreken, deze hele onderkant, die is nu voorgestreken met voorstrijk voor zuigende ondergronden en de bovenkant nog niet. En dan zie je dus echt wat verschil.
Dit gaat natuurlijk nog drogen. Als het droog is, slaat hij natuurlijk uiteindelijk weer wit uit. Maar voor nu zie je even dat dit voorgestreken is. Dat ga ik voorstrijken. Muur ga ik voorstrijken. En naar de platen die daar wit zijn, die worden dan voorgestreken. En als dat allemaal klaar is, dan ga ik de hele boel wit schilderen. Maar dan zie je even hoe dat is. En mijn voorstrijk ziet er zo uit. Dus dat is een voorstrijk voor zuigende ondergronden. En die breng je dan aan met een blokwitter of eventueel een kwast of wat je dan ook hebt. In ieder geval zorg even dat je zo breed mogelijke blokwitter daarvoor hebt. En de goudhaantje Futura blokwitter, die kun je daar eventueel voor gebruiken. Nou, alles is nu voorgestreken en ik heb alle naden ook dicht gemaakt. Eerst afgekit, nu en dan zijn ze mooi dicht. Mooi stevig erin. En je ziet dat wel. Mooi vol in de kit. Dit is de Acryrub CF2 van Soudal. Deze, dat staat er ook op, is in 10 minuten al wel droog. Dus als je deze aanbrengt, dan kun je hem wat voller aanbrengen. Er is één ding wat ik nog wel eens een keer terugkrijg als feedback, is dat die naadjes een klein beetje uitscheuren. Nou, dat heeft te maken omdat je namelijk te dun aanbrengt. Als je de kit iets voller aanbrengt, dus je moet eigenlijk zorgen dat je qua vingerdikte de kit aanbrengt, dan zul je ook zien dat die kit veel steviger is. En dat is natuurlijk ook logisch, want je kunt niet met een heel klein naadje wat veel kracht opvangen. Dus je moet hem wel wat voller aanbrengen door die hele hoek heen. Dat laat je goed drogen. En als dat droog is, heb je namelijk een hele mooie houvast voor je tape, om daar de tape netjes op aan te kunnen brengen. En dan zul je ook zien dat je hele mooie rechte lijnen krijgt. Maar dat inscheuren van de kit heeft over het algemeen te maken omdat je te dun aanbrengt. Dus wees niet te zuinig, breng voldoende kit aan op die hoeken. En dan zul je ook zien dat die kit heel mooi stevig blijft staan. Laat hem goed uitdrogen. En dat zegt wel na 10 minuten. Nou, als je echt denkt dat je goed moet aanplakken met de tape, zou ik hem gewoon persoonlijk de dag daarvoor goed afkitten. En dan plak je het af. En dan zul je ook zien dat je hele mooie rechte lijnen gaat krijgen. Zoals ik hier ook heb gedaan. Ik heb het eerst afgekit, laten drogen. En dan de tape op aangebracht. En vandaag ga ik dus de kleur aanbrengen. En daar heb ik nu alle naden mee dichtgemaakt. En dan ga ik zo direct beginnen met de latex aan te brengen. Over die groene platen, plafonnetjes. Allemaal wordt het licht. En die wordt een donkere groenige kleur. Ik ga de muur groen schilderen. En nu ga ik je ook laten zien hoe je nou een mooie rechte lijn maakt met je plafondzijkanten en je muur. En ik heb daar 2 soorten tapes voor aangebracht en die ga ik je even laten zien. Aan deze kant heb ik de rode tape aangebracht van KIP. Dat is de KIP 3301. Dat kun je wel zien hier in het labeltje. Dat staat er ook altijd in. KIP 3301. En deze tape die heeft een gel. Dus als je deze tape aanbrengt op de muur of op je schuine wanden, waar je hem op wilt hebben, ontstaat er een gellaag die gaat uitzetten. En daardoor voorkom je dat er lekkage doorkomt. Omdat ik de muur straks groen ga schilderen, wil je niet dat dat groene op het witte komt. Dus daar ontstaat een stukje gel-uitzetting. En dan voorkomt hij dat die verf, de groene kleur, door de gel heen gaat. Want dat houdt hem tegen. En dan gaat hij eigenlijk, dan stopt hij daar. En dan blijft dat een mooie strakke lijn. Nou, ik heb dit gedeelte rood gedaan. Maar als je naar de andere kant kijkt, daar heb ik de gele tape aangebracht. En die gele tape, dat is de KIP 3308. Kijk, er staat hier dan weer binnenin 3308. En deze tape, die is eigenlijk bedoeld voor glas of voor kozijnen om af te plakken. Of als je een stuk hout wil afplakken. Maar deze tape is ook extra dun. En ik zeg altijd, je kunt ook gewoon met deze tape de muur afplakken als die muren mooi glad en strak zijn. Dus wat heb ik nou gedaan? Ik heb tot aan het midden heb ik even de Ultra Sharp geplakt. En aan deze kant heb ik de KIP 3308 aangebracht. Zodat jij ook kan zien van, hij zegt wel dat dat kan, maar laat maar zien. Dus ik heb even beide aangeplakt. Normaal gesproken pak ik de rode, maar je kunt met de gele, kun je dus ook dat gedeelte daar afplakken. En dan
zul je ook zien dat dat gewoon een mooie rechte lijn wordt. Dus dit ga ik straks schilderen en dan kunnen we straks het resultaat zien. Er zit al een gel dus op die tape. En als die met water of dus met watergedragen verf in aanraking komt, dan zet die gel uit. Heel veel mensen vragen mij ook, is dat ook met terpentineverf? Nee, dus alleen met watergedragen verf, dan zet die gel uit. Wat ik wel heb gedaan, is deze kleur is nog vrij vers. Die heb ik al eerder gedaan. En ik wil voorkomen dat ik lekkage eronder krijg. Dus hoewel de gel op zit, is er altijd natuurlijk een percentage wat misschien niet helemaal sluit. En dat kan misschien een lekkage doorgeven. Dus om dat risico nog veel meer uit te sluiten, geef ik de voorkeur aan om dan de naad die hierin zit, om al een keer af te schilderen met deze kleur. Mocht die er dan doorheen lekken, dan is het in ieder geval dezelfde kleur. En als dat droog is, dan ga ik de juiste kleur van deze muur opzetten. En dan kijken dat die lijn mooi strak wordt. En ook dat heb ik bij het gele gedeelte gedaan. Je ziet dat het gele ook is gedaan met wat verf, zodat je die naad goed dicht hebt. En dan laat ik dit eerst goed drogen. En als dat droog is, dan kun je overheen gaan schilderen met de kleur. Hoe lang moet dit drogen, zal de vraag dan weer zijn. Nou, kijk dat gewoon even. Ik heb het net gedaan. Ik denk dat ik ongeveer 5 tot 10 minuutjes geleden dat gedaan heb. Het is inmiddels al droog. Dus in principe kan je dus nu met de juiste kleur van deze muur gaan schilderen. Ik gebruik de Wijzertex mat van Wijzernol, zowel voor het plafond als de muren. Dit is een mooie stevige verf en hij droogt mooi mat op. Het is wel belangrijk om goed door te roeren met een stevige stok om alle pigmenten goed door de verf heen te krijgen. Schenk de verf altijd in een aparte bak, zodat je de originele verf kunt bewaren. Het is ook altijd makkelijker om te werken vanuit een grote rolbak. Nou, ik ben nu klaar om de muur te gaan schilderen en ik laat je nog even zien welke materialen ik gebruik. Je kunt eventueel een platte kwast gebruiken. Dit is de Goudhaantje platte purple kwast. Dus purple kwast zijn voor de watergedragen verf. En dit is een 2,5 inch, dat betekent dat die 6 centimeter breed is. Die heb ik gebruikt voor de wanden en de plafonds. Ik had niet zoveel zin om hem uit te wassen en ik had er nog eentje liggen. Ik had nog een ronde liggen en dit is de ronde purple kwast maat nummer 16. Deze gebruik ik veel voor de kozijnen. Dus als je de kozijnen gaat schilderen met watergedragen verf, dan heb je deze purple serie nodig en dat is met die rode touwtjes. En als je deze gaat gebruiken voor de watergedragen, dan betekent dat je ook minder strepen gaat krijgen. Nou, ik had deze nog even over. Ik had niet zoveel zin om die anders schoon te maken. Maar hiermee ga ik de randjes doen. En mocht je nou kleine hoekjes moeten doen, dan kun je eventueel de purple penseel gebruiken. Dit is maat nummer 14. Die gebruik ik dus heel veel. Deze twee in combinatie als je de kozijnen gaat schilderen. Maar daar kun je rustig dus ook je muren mee gaan doen. En ik gebruik deze roller, dit is de Goudhaantje roller voor de muren. 13 mm haren, dus denk er even aan, 13 mm. Normaal kun je een keer 12 of 9 gebruiken, maar ik gebruik deze, 13 mm. Waarom? Wat je heel vaak ziet is als je de randen aan het schilderen bent en je gaat vervolgens de muur doen met de grote roller, dan zie je nog wel eens die randen langs de zijkanten, dat die wat minder zijn. Nou, deze 13-harige rolletje, die komt heel erg mooi overeen met de gewone normale rollers die ik gebruik voor de muren. Dus die combinatie samen, die heb ik op een gegeven moment een beetje uitgevogeld van wat is nou het mooiste bij elkaar. En deze met de gewone hele simpele roller past heel mooi in elkaar door, waardoor je dus die randen eigenlijk niet gaat zien in vergelijking met je muur. Dus dan wordt je muur ook veel mooier egaler. Nou, deze materialen die kun je dus allemaal via mij inkopen, via info@schildersbedrijf-edens.nl en daarmee support je mijn kanaal, zodat ik deze filmpjes weer kan blijven maken voor jou. We gaan nu de muur schilderen en ga gewoon kijken hoe ik dat doe en ondertussen leg ik je nog wat uit waar je even op moet letten als je gaat schilderen.
Hey, misschien ben je wel eens lid geweest van een bepaalde club of een tijdschrift of iets anders waar je echt enthousiast over was. Als je onder deze video kijkt, naast mijn naam, dan zie je een knop staan met de tekst lid worden. Je kunt lid worden van mijn kanaal. Voor een heel bescheiden bedrag per maand ben je al lid van mijn kanaal en ondersteun je mij om deze video's te blijven maken. Niet alleen voor jou, maar ook voor andere kijkers. Dat geeft mij ook de motivatie om nog meer video's te produceren voor jullie. Dus als je de video's leuk en leerzaam vindt, klik dan op die knop lid worden. Alvast bedankt voor je support. Je ziet dat ik hier de randen eerst doe van mijn muur. En daarna zal ik de muur verder binnenin gaan schilderen. Je moet elke keer bekijken hoe groot je muur is. Wanneer je echt te maken hebt met een lange muur, waar de verf ook nog redelijk snel droogt, dan zou je beter kunnen werken per meter. In mijn geval droogt de muur hier niet snel en is het voor mij een kleine muur, dus kan ik rustig eerst de randen afwerken. Wat je ook kunt zien is dat ik best een brede rand heb aangemaakt langs de rand. Hierdoor hoef ik straks niet tot aan de rand van de muur te schilderen met de grote roller en kun je daarom ook wat sneller schilderen als je de grote oppervlakte gaat aanpakken. Geef even een duimpje omhoog als je deze video kan waarderen. Nu wordt het tijd om de grote rollen te pakken. Je ziet dat ik hier gewoon een simpele rollen pak. Deze zal qua structuur goed overlopen in mijn 13 mm harige rolletje van Goudhaantje. Ik breng geen overdreven dikke laag aan, maar gewoon een normale laag. Hoewel Wijssenol veel aandacht geeft aan het vermalen van de pigmenten, zodat de kleuren goed dekken, kan het mogelijk zijn dat je de muur niet gelijk dekkend krijgt. Dat geeft ook niet, zulke muren moet je gewoon standaard 2 keer schilderen. Je kunt mogelijk gebruik maken van een stok als je de muur wilt schilderen. Ik doe dat nu niet, omdat ik die nu niet bij me heb. Wil je ongeveer berekenen hoeveel verf je nodig hebt om een gelijkwaardige muur te schilderen, kun je ongeveer uitgaan van de verhouding 1 op 6,5. Dat betekent dus dat je met 1 liter ongeveer 6,5 vierkante meter kunt schilderen. Ik ga je straks laten zien hoe je de muur nog wat bij kunt werken, dus blijf zeker kijken. Nou, mijn muur is nu groen, hij is nu droog. En het volgende wat ik je even wil laten zien, is als je langs de muren kijkt, dan zie je er allemaal nog kleine putjes en gaatjes. En dat kun je ook gaan herstellen. En dan ga ik even laten zien hoe je dat eventueel kunt oplossen. Nou, als je hier naar kijkt, dan zie je wat kleine deukjes en gaatjes. En dat vind ik voor die muur niet zo erg. Maar stel je voor dat jij dit wel hebt, dan ga ik je even laten zien hoe je dit wat makkelijker, wat gladder weg kan krijgen. Je hoeft het niet meer per se met gips te doen, dat kan wel, maar je kunt er ook een ander materiaal voor gebruiken. Je kunt het repareren met wat gips. Ik gebruik hiervoor de Sudafil Light. En dit is eigenlijk een heel licht materiaal, heel licht spul wat erin zit. Dat kun je gewoon uit de tube eruit halen en je kunt hem op de muur aanbrengen. Je kunt het in één kleur wit doen, als je de kleur wit wil gebruiken of als je de muren licht wil hebben. Maar als je eventueel zoals hier wat groen hebt, dan kun je er ook de verf er doorheen doen. En dan kun je dat toepassen op je muur, zodat je daarmee de kleine oneffenheden eruit kan halen die je misschien eruit wil hebben. En dan kun je daarna dat nog even wat bijwerken met verf en dan kun je hem overschilderen. Hier heb ik hem gewoon wit gelaten, dat zie je wel. En hier heb ik wat kleur er doorheen gedaan, om dan zoveel mogelijk in die kleur te komen. En hier zie je dat ook. Zie je, dus je kunt hem wat mooier wegwerken in die kleur. Kun je de laatste dingetjes eruit halen die je dan graag eruit wil hebben. En dan kun je hem vervolgens de muur gaan schilderen. Bij mij komen er allemaal kasten voor, dus je gaat het toch allemaal niet zien. Maar ik wil je het wel even laten zien
dat je dit soort dingen dus makkelijk nog op kunt lossen als je dat erin hebt. En ik ga je even nu laten zien hoe je dat spul dus aanmaakt. Nou, ik heb er nu bijgewerkt. Dit is het gedeelte wat ik totaal heb gedaan. Je ziet wel dat er wel wat kleine deukjes en gaatjes in zaten. Ik had het behang er helemaal afgehaald en voor de rest niks aan die muur gedaan. Dus ik wilde hem eerst 1 keer een kleur geven om daarna de kleine plekjes nog wat bij te werken. Eventueel kun je er ook voor kiezen om helemaal een glasvezelbehang over aan te brengen. Dit is een zolder, dat was ik niet van plan om te doen. Dus ik heb het nu wat bijgewerkt. En dit is het resultaat daarvan. Nou, hoeveel heb ik dan gebruikt voor die muur? Nou, dit is de koker die ik had gebruikt. Als ik die even zo doe, dan zie je wel, dan komt die uit ongeveer plus minus hier bij die T. Bij die T van Leid. Dus uiteindelijk is er dit stuk gebruikt. En dan heb je dus dit stuk nog over om een andere keer weer verder te kunnen gaan of als je iets anders wil bij repareren. Maar je ziet wel dat dit gedeelte wat je hier gebruikt hebt, dat het voldoende mag zijn voor zo'n muur. Dus als je een keer dit wil gebruiken, dan kun je gewoon 1 kokertje wel bestellen. En dan heb je daar wel voldoende aan om die muur nog even na te lopen op de kleine plekjes waar je van denkt van nou, dat kan dan net even iets strakker. En je ziet het wel, als je een kleur hebt, doe je de verf erbij. Heb je gewoon een witte muur of een plafond, dan werk je het gewoon bij met die kleur wat erin zit. Ik ga de muur nu schilderen. Het voordeel hiervan nog is dat als je hem gaat schuren, dan zag je wel dat mijn handen gewoon nog schoon blijven. Dus het geeft niet af, zoals bij gips. Als je dat doet, dan heb je weer witte handen. Dan moet je hem weer voorstrijken met voorstrijk. Nu hoeft dat niet. En de Sudafil is na 15 minuten droog. Dus dan kun je de plekken wat bijwerken. Neem je even wat koffie of ga je even wat anders doen. En na 15 minuten kun je hem overschilderen. Nou, ik heb alle kleine dingetjes die er nog op zaten op de muur wat licht uitgeschuurd. En nu kun je hem gewoon in 1 keer afschilderen. Dus ik ga hem nu nog schilderen om het geheel af te maken. Wellicht vind je dat er best wel veel gerepareerd is op die muur. En sommigen zullen gelijk zeggen dat ze beter de hele muur hadden gestuukt. Of wat je ook kan doen is om de muur te plakken met Rhenofliesbehang. Dit zijn allemaal opties die natuurlijk kunnen. Mijn doel is om jou te laten zien dat je met een klein budget het ook netjes voor elkaar kunt krijgen. Je moet begrijpen dat dit een zolder is en gewoon een kinderkamer wordt. De muur helemaal stukken is daarin natuurlijk veel duurder. En ook Rhenofliesbehang aanbrengen is duurder als je tevens het behang en de lijm moet inkopen. Een kokertje Sudafil is veel goedkoper en qua arbeid red je het niet om de muur te beplakken in een half uur. Je kunt nu ervoor kiezen om de muur gelijk af te schilderen. Het zou mogelijk kunnen zijn dat je hier en daar de reparatieplekken nog zult zien. Als je dat risico niet wil nemen, dan kan je beter vooraf de reparatieplekken alvast 1 keer schilderen en daarna de hele muur gelijk afmaken. Je kunt de schilderstreep helemaal op de muur laten tot aan de laatste verflaag. Ik geef de voorkeur aan om de schilderstreep te verwijderen in de natte toestand als je klaar bent. De plint wilde ik lekker ruw houden. Om de hoek wel wat strakker te krijgen, kan je de plint na het aflakken nog een klein beetje afplakken. En dan kan je met een klein penseel de hoek nog schilderen van de muur. Je ziet dus het verschil als je deze handeling nog doet. Je kunt er dus ook voor kiezen om eerst al het houtwerk af te lakken en dan als laatste de muren af te werken. En hier krijg je nog eerst de beelden te zien hoe de kamer er eigenlijk uitzag. Hoewel het behang op de muur best fleurig is, mochten mijn kinderen zelf kiezen welke kleuren ze wilden hebben in hun kamers. De balken waren allemaal donkerbruin en ook deze moesten een andere kleur krijgen. Nou, we zijn hier nog lekker op zolder bezig. En de echte klusser is nou lekker bezig. Ja. Hè, lekker nat maken. Ja.
Goed zo. Mijn vrouw en dochter wilden heel graag meeklussen, dus ze hebben alle balken schoongemaakt, geschuurd en mochten deze in de grondverf zetten. De grondverf die we gebruiken is de Aqua Hecht Primer van Wijzenol. Als je alles in de grondverf hebt zitten, dan kun je alle hout aflakken. Dat heb ik gedaan met de Aqua Hoogglans van Wijzenol en dit is het resultaat. Misschien had je de muur toch zelf willen stukken en vervolgens Rhenoflies willen aanbrengen, omdat je dat een leuke klus vindt om te doen. En dat is ook mogelijk. In de video die in het midden verschijnt leer ik je echt alle stappen vanaf het behang verwijderen tot aan de muur stukken en Rhenoflies aanbrengen. Die video is zeer de moeite waard om te bekijken als je heel wat geld wilt besparen. Abonneer je snel op mijn kanaal en geef me nog een duimpje omhoog en ik zie je in de volgende video. Adios!